De bieten zijn natuurlijk fantastisch. Die doen het goed. Maar de sla deed het fantastisch. Dit is de dreuwende proefopstelling in een sleert bij de oude ijsbaan van Surg. De groenjer is het zoutste van Nederland. Ja, dit is de meest extreme zoute grond die wij op dit moment in Nederland kunnen vinden. Het heeft twee enorme nadelen. Er zit een zoute kwel onder en het is klei. En klei en zout, dat zijn drama's. Die maken het eigenlijk bijna onmogelijk om planten goed te groeien. We zijn hier al 4 jaar bezig geweest met Jild van het Waterfonds om je verschaten gewassen te proberen of die groeien willen. Met alle kennis die we hebben wij nog net gewassen uit de groen komen laten kennen. Nee, de peri-appeltjes die we sjoggen, dat is alles. Dat is voor u ik al een wonder dat ze uit de groen komen. Het Tesselse bedrijf Zilt Proefbedrijf had ondervinding met kweken op zoutegroen. Ze halen de meeste resultaten in zout wetter. Wij hebben op Texel uitgevonden dat we eigenlijk op open systemen, dus in open delta's of in open rivieren of planten kunnen laten drijven en kunnen laten groeien. Dus hebben we hier gewoon planten in de sloot gegooid. Omdat Friesland een soort zoutegroen had, zou het op volle meerplakken tappost worden kunnen als deze methode slaagt. Takkenmeer lieten ze dit terrein onder wetter rennen en werden er lamsoor, zeekraal of redebieten kweekt. Dus het zou best eens zo kunnen zijn dat we in de zomer sla en aardbeien en wat voor gewassen we ook willen gaan telen, op de ijsbaan telen, onder zilte omstandigheden en in de winter er vrolijk geschaatst kan worden.